voor jezelf even een paar keer over gaan rijden naar die stap. En van die stap weer aan laten dragen, dat je dus goed die overgangen kunt, zo goed mogelijk die overgangen kunt laten zien. Dezelfde hier draag je ook eraan. Ook een paar keer in die grond, zo vaak in voorwaarts en terugschakelen. Mag je die overgang rijden naar die draf. En dan laten stappen. En even over de diagonaal. Uitgestrekte stap, voldoende lengte. So.